أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Reciteren van de Tashahhud, Ta'awuz en Surat al-Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. De verslagen van Hazrat Umar werden in de afgelopen weken verteld. Toen de tijd van het overlijden van Hazrat Abu Bakr naderde, riep hij Hazrat Abdurrahman bin Auf en zei: vertel me over Umar. Hazrat Abdurrahman bin Auf antwoordde: O Khalifa van de boodschapper van Allah, vrede zij met hem, bij God, Hazrat Umar is zelfs beter dan de mening die je over hem hebt, behalve het feit dat hij een streng karakter heeft. Hierop antwoordde Hazrat Abu Bakr: hij is streng omdat hij ziet dat ik barmhartig van aard ben. Echter, als hem het leiderschap zal worden toevertrouwd, zal hij veel van zijn gewoonte opgeven. Want ik heb waargenomen dat wanneer ik iemand streng behandel, hij mij probeert te overtuigen dat ik gelukkig met hem moet zijn. En wanneer hij ziet dat ik overdreven mild met iemand ben, zegt hij dat ik streng met hem te zijn. Daarna riep Hazrat Abu Bakr Hazrat Usman bij zich en vroeg naar Hazrat Umar. Hazrat Usman verklaarde: zijn verborgen kwaliteiten zijn zelfs beter dan de kwaliteiten die zichtbaar zijn. Er is niemand zoals hij onder ons. Hazrat Abu Bakr zei toen tegen deze beide metgezellen: wat ik tegen jullie heb gezegd, mag aan niemand anders gezegd worden. En als ik Umar niet kies, dan zal ik niet verder kijken dan Usman. Met andere woorden, volgens Hazrat Abu Bakr waren deze beide personen waardig om recht te doen aan de functie van Khilafat. En ze zullen beide de autoriteit hebben om jullie zaken op de meest correcte manier te besturen. Het is nu mijn wens om afstand te nemen van het besturen van jullie zaken en mij te voegen bij degenen die uit jullie midden zijn heen gegaan. Gedurende de dagen van Hazrat Abu Bakr's ziekte kwam Hazrat Talha bin Ubaidullah naar hem toe en zei tegen hem dat u Hazrat Umar de khalifa van de mensen hebt gemaakt, hoewel je kunt zien hoe hij de mensen behandelt in jouw aanwezigheid. Hoe zal de situatie zijn wanneer hij alleen is? Wanneer u uw Heer zult ontmoeten en wanneer hij u zal ondervragen over uw onderdanen. Hazrat Abu Bakr zei om hem rechtop te laten zitten. Ze lieten hem rechtop zitten met enige steun en hij zei: maak je mij bang voor Allah? Wanneer ik mijn Heer zal ontmoeten en hij mij zal ondervragen, zal ik zeggen: ik heb de beste onder uw dienaren tot hun khalifa gemaakt. Hierna riep Hazrat Abu Bakr Hazrat Usman in afzondering om een testament te schrijven in verband met Hazrat Umar. Hij zei toen: schrijf in de naam van Allah, de barmhartige, de genadevolle. Dit is het testament van Abu Bakr bin Abu Quhafa voor de moslims. Na dit veel gezegd te hebben, raakte hij buiten bewustzijn en Hazrat Usman schreef verder uit de eigen beweging:
ik heb Umar bin Khattab gekozen als jullie khalifa en ik heb geen tekortkomingen gelaten in het voorzien van het goede voor jullie. Hazrat Abu Bakr kwam toen weer bij bewustzijn en zei, lees me voor wat je geschreven hebt. Hazrat Usman las het voor hem, waarop hij zei, Allahu Akbar. Hij zei verder, ik geloof dat jij bezorgd werd om geen verdeeldheid onder de mensen te veroorzaken, als ik in deze staat bewusteloosheid overleden zou zijn. Hazrat Usman antwoordde bevestigend, dit was inderdaad het geval. Hazrat Abu Bakr zei, mogen Allah je belonen namens de islam en de moslims. Met andere woorden, de zin die Hazrat Usman uit eigen beweging schreef over Hazrat Umar als de khalifa, werd niet tegengesproken door Hazrat Abu Bakr. In Tarikh Tabri staat dat Mohammed bin Ibrahim bin Haris overlevert. Hazrat Abu Bakr riep Hazrat Usman alleen en zei tegen hem om te schrijven, Bismillahirrahmanirrahim. Dit is de wil van Abu Bakr bin Abu Quhafa voor de moslims. Hierna, de verteller zegt, dat na dit veel gezegd te hebben, raakte Hazrat Abu Bakr bewusteloos. Hierna gebeurde hetzelfde als eerder vermeld. Hazrat Abu Bakr kwam weer bij bewustzijn, voerde hetzelfde gesprek en vroeg Hazrat Usman om het voor te lezen. Nadat Hazrat Abu Bakr gehoord had wat er geschreven was, zoals eerder vermeld, zei Hazrat Abu Bakr, Allahu Akbar. Hazrat Abu Bakr zei verder, mogen Allah jou op de beste manier belonen, namens de islam en de moslims, voor het schrijven van deze zin. Hazrat Abu Bakr hield de geschreven verklaring intact en bracht geen verwijzingen aan. In een overlevering wordt vermeld dat Hazrat Abu Bakr Hazrat Usman riep en zei, stel mij een persoon voor als de khalifa. Bij Allah, in mijn ogen ben je het waard om mij advies te geven. Hierop zei hij, Hazrat Umar. Hazrat Abu Bakr zei hem toen om dit op te schrijven en hij begon te schrijven. Toen hij bij de naam was, viel Hazrat Abu Bakr bewusteloos. Toen Hazrat Abu Bakr weer bij bewustzijn kwam, zei hij tegen hem om Umar te schrijven. In een andere overlevering wordt vermeld dat Hazrat Aisha vertelt, Hazrat Usman was het testament van Hazrat Abu Bakr aan het schrijven. Hazrat Abu Bakr raakte bewusteloos en Hazrat Usman schreef de naam van Hazrat Umar. Toen Hazrat Abu Bakr weer bij bewustzijn kwam, vroeg hij wat hij had geschreven. Hij antwoordde, ik heb Umar geschreven. Hazrat Abu Bakr zei, je hebt geschreven wat ik van plan was om tegen je te zeggen. Zelfs als je je eigen naam had geschreven, zou je er recht op hebben gehad. In een andere overlevering wordt vermeld dat toen Hazrat Abu Bakr ziek werd, hij een bericht stuurde naar Hazrat Ali, Hazrat Usman en naar enkele personen uit de Muhajirin en de Ansar, zeggende, jullie zien dat de tijd is gekomen en dat er niemand in positie is om jullie bevelen te geven. Als jullie willen, mogen jullie iemand uit jullie midden kiezen en als jullie willen, zal ik dat namens jullie doen. Ze antwoordden, u mag dat voor ons doen. Hazrat Abu Bakr zei tegen Hazrat Usman om te schrijven dat dit het testament is van Abu Bakr bin Abu Quhafa, dat hij maakte als zijn laatste testament voordat hij uit deze wereld vertrok, en als zijn eerste testament bij het binnengaan van het hiernamaals, waar een zondaar berouw zal tonen, een ongelovige zal geloven en een leugenaar zal getuigen van de waarheid. Het testament luidt als volgt. Ik getuig dat er niemand aanbidding waardig is behalve Allah en dat Mohammed, vrede zij met hem, zijn dienaar en boodschapper is. En ik benoem hem tot khalifa. Na dit gezegd te hebben, raakte hij bewusteloos en Hazrat Usman schreef Umar bin Khattab uit eigen beweging. Toen Hazrat Abu Bakr weer bij bewustzijn kwam, vroeg hij, heb je iets geschreven? Hij antwoordde, ja, ik heb Umar bin Khattab geschreven. Hierop zei Hazrat Abu Bakr, mogen Allah je genadig zijn. Zelfs als je je eigen naam had geschreven, had je recht op. Schrijf dus dat ik Umar bin Khattab heb gekozen als jouw khalifa na mij, en ik ben tevreden met hem omwille van jou. Toen het testament eenmaal geschreven was, zei Hazrat Abu Bakr, het moet voorgelezen worden aan de mensen. Als zodanig verzamelde Hazrat Usman de mensen
en stuurde zijn bevrijde slaaf met een brief. Op dat moment was Hazrat Umar ook bij hem. Hazrat Umar zou de mensen zeggen om te zwijgen en te luisteren naar de woorden van de Khalifa, van de heilige profeet, vrede zij met hem. Want hij heeft geen tekortkomingen gelaten in het voorzien van het goede voor jullie. Vervolgens gingen de mensen rustig zitten en werd het testament aan hen voorgelezen. Zij luisterden ernaar en gehoorzaamden. Op dat moment wendde Hazrat Abu Bakr zich naar het volk en zei: zijn jullie tevreden met wie ik tot Khalifa heb benoemd? Aangezien ik geen familielid heb gekozen, ik heb Umar zeer zeker tot jullie Khalifa benoemd. Daarom moeten jullie naar hem luisteren en hem gehoorzamen. Bij Allah, ik ben niet nalatig geweest om hierover na te denken. Hierop antwoordden de mensen: we hebben het gehoord en gehoorzaamd. Hierna riep Hazrat Abu Bakr Hazrat Umar en zei tegen hem: ik heb je aangesteld als de Khalifa van de metgezellen van de heilige profeet, vrede zij met hem. En ik heb u, dit wil zeggen Hazrat Umar, geadviseerd om Allah te vrezen. Hij zei verder: o Umar, er zijn zeker rechten aan Allah verschuldigd, die gedurende de nacht vervuld worden en die hij overdag niet aanvaardt. En er zijn zeker rechten die gedurende de dag vervuld moeten worden en die hij gedurende de nacht niet aanvaardt. Bovendien aanvaardt hij zeker geen vrijwillige gebeden, tenzij en totdat de verplichtingen zijn vervuld. O Umar, zie je niet dat de weegschaal van diegene zwaarder is in de balans van het goede, wier weegschaal ook zwaarder zal zijn op de dag des oordeels, omdat zij de waarheid volgen? Dat wil zeggen, degene die de waarheid volgen, hun balans zal op de dag des oordeels zwaarder zijn. Hij zei verder: met betrekking tot deze weegschaal is het een zekere zaak dat er in de toekomst iets zwaarders in geplaatst zal worden. O Umar, zie je niet dat de weegschaal van juist die mensen lichter zal zijn, wier weegschaal op de dag des oordeels ook lichter zal zijn als gevolg van het volgen van valsheid? Met andere woorden, zij volgden niet de waarheid en verrichtten geen deugdelijke daden, daarom zal hun weegschaal op de dag des oordeels lichter zijn. Bovendien is het zeker dat telkens wanneer valsheid in de schaal wordt geplaatst, deze lichter zal zijn. O Umar, zie je niet dat de verzen over de blijde tijding geopenbaard werden naast de verzen over de bestraffing en dat de verzen over de bestraffing geopenbaard werden naast de verzen die de blijde tijding brengen, en dit was opdat de gelovigen in een toestand van hoop en vrees zouden blijven. Enerzijds streven zij ernaar om goede daden te verrichten en anderzijds prenten zij de vrees van Allah de Almachtige in hen. En dus koesteren ze geen verlangen dat geen verband houdt met God. En ze vrezen ook niet voor iets dat Allah zelf heeft vastgesteld. O Umar, zie je niet dat Allah de Almachtige de bewoners van het hellevuur heeft genoemd vanwege hun slechte daden? Dus, wanneer je hen noemt, dan moet je zeggen: ik hoop dat ik niet tot hen behoor. En Allah heeft de bewoners van het paradijs genoemd, enkel vanwege hun goede daden. En Allah heeft hun kwalen over het hoofd gezien. Wanneer je hen dus noemt, moet je je afvragen: zijn mijn daden hetzelfde als hun daden? Zoek het antwoord vanuit je hart. Toen de tijd van het overlijden van Hazrat Abu Bakr naderde, verklaarde hij: de rijkdom van de moslims die aan mij was toevertrouwd, moet aan hen teruggegeven worden. Want ik wens daar niets van te nemen. En mijn land in die en die plaats moet gebruikt worden om de rijkdom van de moslims terug te geven, die ik uit de schatkist nam, om te gebruiken voor mijn persoonlijke uitgaven. Hazrat Abu Bakr's land, kameel, assistent en een mantel, die 5 dirhams waard was, werden allemaal aan Hazrat Umar gegeven. Toen Hazrat Umar dit alles zag, verklaarde hij heeft degene die na hem zal komen in grote moeilijkheden gebracht. Hazrat Khalifatul Masih I verklaart: iemand vroeg eens aan Hazrat Umar dat hij niet langer een streng karakter bezat, zoals hij had in de tijdperk van Jahaliya. Hierop antwoordde Hazrat Umar: ik heb nog steeds die strengheid in mijn aard, maar het wordt nu gebruikt tegen de ongelovigen. Hazrat Muslim Maud verklaart: mensen zeiden tegen Hazrat Abu Bakr: je hebt Umar als je opvolger benoemd. En dit zou veel onrust veroorzaken, want
Hij heeft een zeer vurig temperament. क्योंकि ये बहुत वसीले हैं। Hazrat Abu Bakr antwoordde, zijn temperament zal alleen vurig zijn, zolang ik aanwezig ben, en zodra ik vertrek, zal zijn temperament verzachten. De beloofde Messias, islam, verklaart, met betrekking tot Hazrat Umar wordt vermeld, dat eens iemand opmerkte, voor de islam werd je nogal boos. Hazrat Umar antwoordde, ik heb nog steeds dezelfde woede, maar voorheen zou het ongepast getoond worden, maar nu wordt het uitgeoefend op de juiste gelegenheid. Jami bin Shaddad overlevert van een van zijn naaste familieleden dat hij Hazrat Umar bin Khattab hoorde zeggen, O Allah, ik ben zwak, schenk mij kracht en ik heb een streng karakter, verzacht dus mijn temperament en ik ben gierig, schenk mij het vermogen om met een open hart uit te geven. Er zijn verschillende overleveringen over de eerste toespraak die Hazrat Umar hield, nadat hij khalifa was geworden. Volgens een overlevering overlevert Humayd bin Halal ons, die aanwezig was ten tijde van het overlijden van Hazrat Abu Bakr Siddiq, toen Hazrat Umar terugkeerde van de begrafenis van Hazrat Abu Bakr, veegde hij de aarde van het graf van zijn handen en ging toen op zijn plaats staan en zei, zeker, Allah de Almachtige heeft jou beproefd door mij en heeft mij beproefd door jou. En na mijn 2 vrienden heeft hij mij nu over jou gelaten. Ik zweer bij Allah dat wanneer jullie zaken aan mij voorgelegd worden, niemand anders dan ik ze zal behandelen. Als het een zaak is die ver van mij afstaat, dan zal ik bekwame en betrouwbare mensen aanstellen. Zij zullen aangesteld worden om over je zaken te waken. Als de mensen mij goed behandelen, dan zal ik hen goed behandelen. En als ze zich misdragen, dan zal ik hen straffen. Hassan zegt, volgens ons op de eerste toespraak die Hazrat Umar hield, verheerlijkte hij Allah de Almachtige en zei toen, hierna ben ik beproefd door jullie mensen en jullie zijn beproefd door mij. Na mijn 2 vrienden ben ik over jullie achtergelaten en daarom zal ik elke zaak die tot mij gebracht wordt, zelf behandelen. En voor elke zaak die ver van mij is, zal ik bekwame en betrouwbare mensen aanstellen. Wie goed doet, zal ik vermeerderen in het goede, en wie kwaad doet, zal ik straffen. Mogen Allah mij en jullie vergeven. Jami bin Shaddad overlevert van zijn vader dat toen Hazrat Umar op de preekstoel stond, het eerste wat hij zei was, Allahumma inni shadidun, falayjini, wa inni zaifun, fakawwini, wa inni bakhilun, fasakhini. O Allah, ik ben wreed, maak mij daarom aardig. Ik ben zwak, dus maak mij sterk. Ik ben gierig, dus maak mij vrijgevig. Jami bin Shaddad overlevert van zijn vader dat wanneer Hazrat Umar werd gekozen, hij op de preekstoel stond en zei, ik ga een paar dingen zeggen, waarop jullie Amin moeten zeggen. Dit waren de eerste woorden die Hazrat Umar uitsprak, nadat hij de khalifa was geworden. Hussein Mori verklaart dat Hazrat Umar zei, de Arabieren zijn als een kameel, met een teugel die achter zijn leider loopt. En het is de taak van de leider om op te letten waar hij de kameel heen leidt. Wat mij betreft, bij de Heer van de Kaaba zal ik hen zeker op het rechte pad leiden. In de vorige overlevering werd gezegd dat ze Amin moesten zeggen op wat hij zei, maar er worden geen verdere details vermeld. Of misschien is deze overlevering over de teugels de verklaring. In ieder geval op de 3e dag nadat hij de khalifa was geworden, hield Hazrat Umar
een gedetailleerde toespraak, namelijk dat toen Hazrat Umar vernam dat de mensen bang voor hem waren, hij met luide stem liet aankondigen: het gebed gereed is. Hierop verzamelden de mensen zich en hij ging op de preekstoel zitten, op dezelfde plaats waar Hazrat Abu Bakr gewoonlijk zijn voeten neerzette. जब पूरा इज्तिमा हो गया यानी लोग इकट्ठे हो गए तो सीधे खड़े हुए और अल्लाह Toen iedereen verzameld was, stond hij op en verheerlijkte Allah op gepaste wijze en zond toen salutaties aan de heilige profeet, vrede zij met hem. Daarna zei hij: ik heb vernomen dat de mensen bang zijn voor mijn strenge temperament en ze zeggen dat Umar streng voor ons was, zelfs toen de heilige profeet, vrede zij met hem, onder ons was, en dat hij streng voor ons bleef. मौजूद थे और फिर हम पर सख्ती Toen Abu Bakr over ons heerste. Wat zal er gebeuren, nu alle zaken in zijn handen zijn? Degene die dit gezegd heeft, heeft gelijk. Ongetwijfeld was ik bij de heilige profeet, vrede zij met hem, en was ik zijn slaaf en dienaar, en hij was van zodanige aard dat niemand zijn vriendelijkheid en goedhartigheid kon evenaren. Allah de Almachtige had hem deze kwaliteiten geschonken en hem 2 titels gegeven van zijn attributen, de barmhartige en de genadige. Ik was een getrokken zwaard. Als de heilige profeet, vrede zij met hem, ervoor koos, kon hij mij in een schede stoppen of hij kon mij loslaten en ik zou gaan slaan. Toen overleed de heilige profeet, vrede zij met hem, in een toestand van blijdschap over mij en God zij dank dat ik op deze manier geëerd werd. फिर लोगों के हाकिम हज़रत अबू बकर हुए Daarna werd Abu Bakr de leider en hij behoorde tot de mensen wier welwillendheid, genade en vriendelijkheid niet ontkend kunnen worden en ik was zijn dienaar en helper. और उनका मददगार था Ik combineerde mijn strengheid met zijn tederheid. Ik werd het zwaard zonder schede dat tot zijn beschikking stond. Als hij wilde, kon hij mij in de schede terugsteken en als hij wilde, kon hij mij loslaten om te gaan slaan. के साथ उसी तरह रहा यहाँ Zo bleef ik bij hem, totdat God de Almachtige hem deed overlijden, terwijl hij tevreden was met mij. Alle lof behoort aan Allah, dat ik zo gezegend bleef in dit opzicht. Toen, o volk, werd ik de leider van jullie zaken. Weet heel goed dat mijn woede is afgenomen. कमज़ोर कर दी गई Maar het zal gemanifesteerd worden aan hen die onrechtvaardig handelen en de moslims onderdrukken. उन पर कमज़ोर है लेकिन दुश्मनों पर जाहिर होगी तेजी रहे वो लोग Het is gezakt voor jullie, maar de woede zal zich openbaren tegen de vijanden. Wat de vrome, de gelovige en de deugdzame mensen betreft, ik zal voor hen nog tederder zijn dan wat ze aan elkaar tonen. En indien ik iemand aantref die onrechtvaardig handelt en onderdrukt, zal ik zijn wang op de grond en mijn voet op zijn andere wang plaatsen, totdat hij de waarheid volledig inziet. Dat wil zeggen, hij zal zeer streng zijn. En o mensen, jullie hebben vele rechten over mij, die ik voor jullie noem. Jullie mogen mij erover ter verantwoording roepen. Een recht dat jullie over mij hebben is dat ik niet verberg wat er aan bezittingen voor jullie besteed moet worden. Nog van de buit die God de Almachtige voor jullie gezonden heeft. Tenzij het datgene is wat ik bezit voor de werken van God de Almachtige. Een ander recht van jullie over mij is dat de rijkdommen besteed worden bij de juiste gelegenheid. Jullie recht op mij is dat ik jullie je uitkeringen zal blijven geven. तुम्हारा मुझ पर ये हक है कि मैं तुम्हारे वज़ाइफ और रोज़ीने तुमको दे Een ander recht van jullie op mij is dat ik jullie niet in ondergang breng. En wanneer jullie je huis verlaten om in het leger te gaan, zal ik als een vader voor jullie kinderen zijn, totdat jullie wederkeren. तुम्हारे बाल बच्चों का बाप बना रहूं यहाँ तक कि तुम उनके पास वापस आओ Ik zeg dit en vraag de vergiffenis van Allah de Almachtige voor mij en jullie. लिए मग़फ़िरत चाहता हूँ हज़रत उमर की दौर खिलाफत का Bij het noemen van de tijdperk van het khilafat van Hazrat Umar vermeldt Hazrat Muslim Maud dat de moslims het volgende vers altijd voor ogen hadden. Tuaddul amanati ila ahliha. तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा Die mensen die waardig zijn om te regeren of die het vermogen hebben om te organiseren, zou de verantwoordelijkheid van vertrouwen overgedragen moeten worden.
Wanneer dan deze verantwoordelijkheid aan bepaalde mensen wordt overgedragen, dan zouden zij, in overeenstemming met de sharia, deze instructie in gedachten houden, dat ze met eerlijkheid en rechtvaardigheid moeten regeren. Als je rechtvaardigheid loslaat en de eerlijkheid verlaat, अगर तुमने दयानतदारी को मलहूज ना रखा en als je verraad pleegt aan wat jou was toevertrouwd, dan zal God je ter verantwoording roepen en je daarvoor straffen. तुम्हें इस जुर्म की सजा देगा यही वो चीज थी जिसका असर Dit aspect was zo verankerd in de gezindheid van Hazrat Umar dat men versteld blijft staan. Hazrat Umar, die de tweede khalif van de islam was, heeft zoveel opgeofferd voor de vooruitgang van de islam, dat de Europese schrijvers die dag en nacht beschuldigingen uiten tegen de heilige profeet, vrede zij met hem, die schaamteloos in hun boeken schrijven dat de heilige profeet, vrede zij met hem, God verhoede, de rechtvaardigheid niet hoog hield bij het noemen van Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar, niet anders kunnen dan toegeven dat het voorbeeld van hun inspanningen en opofferingen bij geen enkele wereldleider te vinden is. मेहनत और कुर्बानी की मिसाल दुनिया के किसी हुक्मरान में नजर नहीं आती Zij prijzen vooral Hazrat Umar en zeggen dat hij degene was die dag en nacht besteedde aan het verspreiden van islamitische principes en het helpen met de vooruitgang van de moslims. Echter, wat was de toestand van Hazrat Umar zelf? Ondanks het uitvoeren van ontelbare initiatieven, het maken van ontelbare opofferingen en het doorstaan van ontberingen, zou hij altijd denken aan dit vers. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. En ook het vers wa iza hakamtum bayna nasi an tahkumu bil adl. Dat betekent dat wanneer iemand een toevertrouwde taak van God toegewezen krijgt en je medebroeders en landgenoten jou kiezen om hen te vertegenwoordigen, dan is het je plicht om je verantwoordelijkheid met rechtvaardigheid te vervullen en ervoor te zorgen dat je al je vermogens gebruikt voor de verbetering van de mensheid. Dus, hoe pijnlijk is de gebeurtenis aan het einde van het leven van Hazrat Umar, toen een dwaze en onwetende persoon Hazrat Umar met een dolk neerstak, omdat hij dacht dat hij een onderdrukker was. Toen Hazrat Umar zich realiseerde dat hij zijn overlijden naderde, lag hij op zijn bed in een rusteloze toestand en schreeuwde herhaaldelijk in angst door te zeggen: Allahumma la alayya walali, Allahumma la alayya walali. Dat betekent, o Heer, u hebt mij het bestuur van de mensen toevertrouwd en mij dit vertrouwen geschonken. Ik weet niet of ik hieraan recht heb gedaan of niet. Nu is de tijd van mijn overlijden nabijgekomen en ik sta op het punt deze wereld te verlaten om naar u te komen. O mijn Heer, ik zoek geen vergelding en ik verlang geen beloning in ruil voor mijn daden. Maar o mijn Heer, ik vraag slechts dat u mij genadig bent en mij vergeeft. Als er tekortkomingen waren in het vervullen van deze verantwoordelijkheid, vergeef mij dan. Umar was een voortreffelijk persoon, wiens niveau van rechtvaardigheid en gerechtigheid zelden op aarde gevonden wordt, behalve onder het gebod. Wa iza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Toen hij overleed was dat in een toestand van onrust en onbehagen, omdat hij al zijn diensten voor de natie, al zijn diensten voor de verbetering van de mensen, al zijn diensten voor de vooruitgang van de islam als volkomen onbeduidend beschouwde, al zijn diensten die alle moslims in het land als goed beschouwden en al zijn diensten die zelfs door niet-moslims in het land als goed werden beschouwd, al die diensten die niet alleen zijn eigen volk en anderen in zijn land als goed beschouwden, maar zelfs die in het buitenland als goed werden beschouwd. Al die diensten die niet alleen door degene in zijn tijd als goed werden beschouwd, maar zelfs nu 1300 jaar later, degene die niet ophouden zijn meester aan te vallen, horen van de diensten die Umar heeft bewezen. Zeggen zij dat Umar ongeëvenaard is in zijn prestaties. Umar beschouwde al deze diensten als onbeduidend en zei angstig: Allahumma la alayya walali.
O mijn Heer, er is mij een vertrouwen geschonken. Ik weet niet of ik er recht aan heb gedaan. Vandaar dat mijn enige verzoek is dat u mijn tekortkomingen vergeeft en mij redt van de straf. Vervolgens in een toespraak getiteld Weldoener van de wereld verklaart Hazrat Muslim Maud: het was Hazrat Umar, over wie ook christelijke historici schrijven dat zijn bestuur van die aard was dat het ongeëvenaard is in de wereld. Ze gebruiken vuile taal tegen de heilige profeet, vrede zij met hem, maar prijzen Hazrat Umar. Een persoon die te alle tijden in zijn gezelschap verbleef, verlangde er tijdens zijn laatste ogenblikken naar om een plaats in zijn nabijheid van de heilige profeet, vrede zij met hem, te krijgen. Als enige handeling van de heilige profeet, vrede zij met hem, zou aantonen dat hij naar iets anders streefde dan naar het bereiken van het welbehagen van God, zou Hazrat Umar dan, na het niveau bereikt te hebben die hij had, verlangd hebben om een plaats in zijn nabijheid te krijgen? Hazrat Muslim Maud bewijst dat het de dienstbaarheid aan de heilige profeet, vrede zij met hem, en zijn morele opleiding was die Hazrat Umar in staat stelde rechtvaardig te zijn en deze vrees voor God te hebben. Met betrekking tot Hazrat Umars liefde voor de Ahle Bayt verklaart Hazrat Muslim Maud: Hazrat Aisha bleef nog lang in leven na de heilige profeet, vrede zij met hem. In het tijdperk van Hazrat Umar, toen Iran werd veroverd, werden korenmolens overgebracht, die zeer fijn meel maalden. Toen de allereerste molen in Medina werd opgericht, instrueerde Hazrat Umar dat de eerste lading fijn meel als een geschenk aan Hazrat Aisha aangeboden moest worden. Dus volgens zijn instructie werd dat fijne meel naar Hazrat Aisha gestuurd. En haar werkster gebruikte dat meel om dun brood te maken. De vrouwen van Medina die nog nooit zulk fijn meel hadden gezien, kwamen samen en verzamelden zich bij het huis van Hazrat Aisha, zodat zij dit meel konden zien en hoe het brood werd bereid. De hele binnenplaats was gevuld met vrouwen die wachten om het brood te zien dat gebakken was met dit meel. Hazrat Muslim Maud richtte zich tot de vrouwen en zei: jullie zouden denken dat het misschien een soort uniek meel was. Het was geen uniek soort meel, eerder dat meel was van mindere kwaliteit, dat jullie dagelijks eten. In feite was het van nog mindere kwaliteit dan het meel dat vandaag de dag gebruikt wordt door de armste vrouwen. Maar dat meel was van een betere kwaliteit dan het meel dat gewoonlijk in Medina verkrijgbaar was. In ieder geval werd met dat meel brood bereid, hetgeen de vrouwen met verbazing aanschouwden. In hun verbazing begonnen zij het brood aan te raken en riepen onmiddellijk uit: dit brood is heerlijk. Is er een meel in de wereld beter dan dit? Het brood was gebakken, maar dit is waar de liefde van Hazrat Aisha's en haar gevoelens voor de heilige profeet, vrede zij met hem, manifest worden. Hazrat Aisha nam een klein stukje van het brood en stopte het in haar mond. Alle vrouwen die daar stonden keken naar haar om te zien hoe Hazrat Aisha's uitdrukkingen zouden veranderen als ze genoot van het eten van het zachte brood. En ze verwachtte dat ze haar geluk zou uiten en er vooral van zou genieten. Echter, zodra Hazrat Aisha dat stuk brood in haar mond stopte, bleef het in haar mond alsof haar keel dichtgeknepen werd en haar ogen begonnen zich te vullen met tranen. De vrouwen zeiden: het meel is zo goed en het brood is ongelooflijk zacht. Waarom kun je het niet doorslikken en begin je te huilen? Is er iets mis met het brood? Hazrat Aisha zei: er is niets mis met het brood. Ik weet dat dit brood erg zacht is en wij hebben zoiets nog nooit gezien. Maar ik huil niet omdat er iets mis is met het brood.
Integendeel, ik herinner mij de dagen toen de heilige profeet, vrede zij met hem, door de laatste fase van zijn leven ging. Hij was zwak geworden en kon geen hard voedsel meer eten. Echter, zelfs in die tijd maalden wij tarwe met stenen en maakten er brood van en schonken het aan hem. Toen zei ze, degene door wie wij deze zegeningen oogsten, is weggegaan, voordat hij van deze dingen kon genieten. En wij, die alleen door hem vereerd worden, profiteren van deze gunsten. Toen ze dit zei, nam ze het stuk brood uit haar mond en zei, neem dit brood van mij weg. Als ik me de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem, herinner, sluit mijn keel zich en ik kan dit brood niet eten. Hazrat ibn Abbas overlevert dat tijdens het tijdperk van Hazrat Umar, de metgezelle van de heilige profeet, vrede zij met hem, Median veroverde, van waaruit Khosrows regeerde. Hij instrueerde dat een lederen mat op de vloer van de moskee gelegd moest worden en gaf de opdracht dat de buit op de lederen mat gelegd moest worden. Toen verzamelden de metgezellen van de heilige profeet, vrede zij met hem, zich en de eerste die hun deel van de buit nam was Hassan bin Ali. Hij zei, o leider van de gelovigen, geef mij mijn deel van de rijkdom die Allah de Almachtige aan de moslims heeft geschonken. Hazrat Umar gaf met groot geluk en eer de opdracht om hem 1000 dirhams te geven. Toen vertrok Hassan en Hussein bin Ali kwam naar voren en zei, o leider van de gelovigen, geef mij mijn deel van de rijkdom die Allah de Almachtige aan de moslims heeft geschonken. Hazrat Umar gaf met groot geluk en eer opdracht om hem 1000 dirhams te geven. Toen kwam Hazrat Umars zoon Abdullah bin Umar naar voren en zei, o leider van de gelovigen, geef mij mijn deel van de rijkdom die Allah de Almachtige heeft geschonken aan de moslims. Hazrat Umar gaf met grote blijdschap en eer opdracht om hem 500 dirhams te geven. Hierop zei Abdullah bin Umar, o leider van de gelovigen, ik ben een sterke man, die vroeger voor de heilige profeet, vrede zij met hem, stond, met mijn gehanteerde zwaard. In die tijd waren Hassan en Hussein kinderen, die door de straten van Medina ronddwaalden. Jij hebt hen elk 1000 dirhams gegeven, en mij slechts 500. Hazrat Umar antwoordde, dat is waar. Vind voor mij een vader als hun vader, een moeder als hun moeder, een grootvader van moederskant als hun grootvader van moederszijde, een grootmoeder van moederszijde als hun grootmoeder van moederszijde, een oom van vaderszijde als hun oom van vaderszijde, een oom van moederszijde als hun oom van moederszijde, en een tante van moederszijde als hun tante van moederszijde. Dat gaat je zeker niet lukken. Abu Ja'far overlevert dat Hazrat Umar besloot om toelage toe te wijzen aan mensen en zijn visie was beter dan die van alle anderen. Mensen vertelden hem dat hij bij zichzelf moest beginnen, maar hij was het daar niet mee eens. In plaats daarvan begon hij met de naaste verwanten van de heilige profeet, vrede zij met hem. Dus hij begon met het vaststellen van een toelage voor Hazrat Abbas en daarna Hazrat Ali. Hazrat Umar bin Khattab respecteerde Hazrat Imam Hassan en Hazrat Imam Hussein en hij zorgde en voorzag voor hen, net zoals hij voor hun vader voorzag. Eens kwamen er kleren uit Jemen en hij verdeelde ze onder de zonen van de metgezellen, maar hij gaf er geen aan hen twee. Hij zei dat er niets was dat hij waardig genoeg achtte voor hen. Hij stuurde toen een boodschap naar de gouverneur van Jemen, die kleren voor hen liet maken die geschikt voor hen waren. Ik zal dit in de toekomst verder vertellen, inshallah. Op dit moment zal ik enkele leden noemen die zijn overleden en later hun begrafenisgebed leiden. De eerste is die van Suhaila Mahboob Sahiba, echtgenote van overleden Faiz Ahmed Sahib, derwees uit Gujarat, die Nazir Baitul Mal was. Suhaila Sahiba overleed op de leeftijd van 90 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de genade van Allah de Almachtige was een Musia. Ze behoorde tot een opgeleide familie uit Bihar. Haar vader was geen Ahmadi, maar haar moeder deed haar eigen onderzoek nadat haar vader beit had verricht. En toen sloot ook zij zich aan bij de gemeenschap.
Zij heeft toen 3 tot 4 jaar lang grote ontberingen moeten doorstaan omdat haar man niet had geaccepteerd. Maar zij bleef standvastig in Ahmadiyyat. Hoewel haar man Ahmadiyyat nooit heeft geaccepteerd, stopte hij uiteindelijk met zijn verzet. En hun dochters werden zelfs in Ahmadi huishoudens gehuwd. Ook Suhaila Sahiba trouwde in een Ahmadi huishouden. In 1958 reisde de moeder van de overledene voor de eerste keer naar Qadian samen met haar dochter Suhaila Mahboob. Suhaila Mahboob zei dat ze een grote liefde voor Qadian ontwikkelde en dat ze veel bad dat ze zich daar op de een of andere manier zou kunnen vestigen. Ze besloot haar leven te wijden. In die tijd was de Nazir Khidmat Derwishan Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib. In antwoord op haar brief voor haar levenstoewijding zei hij: ik heb vernomen dat je je leven toewijdt. Deze stap die je hebt genomen is prijzenswaardig. Als een levenstoegewijde is het je eerste verantwoordelijkheid om over het geloof te leren en je daden te modelleren naar de islam en Ahmadiyyat, zodat je een uitstekend voorbeeld kunt stellen. Vandaar dat ze haar leven wijdde. In 1964 trouwde ze met Chaudhry Abdullah Sahib Derwish, met wie ze een dochter kreeg, maar ze scheidden na een enige tijd. Daarna vond haar tweede huwelijk plaats met Chaudhry Faiz Ahmed Sahib Derwish uit Gujarat. Met wie ze een zoon kreeg die echter in zijn jeugd overleed. Tot haar pensionering was de overledene bijna 30 jaar lang directrice van de Nusrat Girls High School in Qadian. Het volgende begrafenisgebed is die van Raja Khurshid Ahmed Munir Sahib, een zendeling die in Australië diende, waar hij overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was een Musi, hij diende geruime tijd als zendeling in verschillende regio's van Pakistan en Azad Kashmir. Hij was een onbevreesde missionaris van de gemeenschap. Toen hij in Azad Kashmir diende, kreeg hij te maken met veel tegenstand. Tijdens de opschudding van 1974 doorstond hij de tegenstand met grote moed. Op een keer zei de derde khalif tijdens een vergadering over hem: we hebben daar een zeer moedige missionaris. Vandaar dat hij hem de titel van dappere missionaris gaf. Raja Khurshid Ahmed Munir Sahib had een huis in Rawalpindi dat hij als geschenk aan de gemeenschap had geschonken. En de vierde khalif accepteerde dit geschenk. Na de verdeling van India en Pakistan verhuisde Raja Sahib naar Ahmednagar en na de oprichting van deze stad studeerde hij in Jamia Ahmadiyya. Om rond te komen opende hij een winkel in een kleine kamer. Daarna in 1948 maakte hij deel uit van het Furqan bataljon. In 1941 slaagde hij voor het Molvi Fazil-examen en slaagde voor de eerste Shahid-examens van Jamia, waarna hij als missionaris op verschillende plaatsen in Pakistan en Kashmir diende. In 1974 werd zijn huis aangevallen, maar hij trotseerde dit met grote moed. Hij raakte gewond als gevolg van de menigte die met stenen gooide, maar iedereen in het huis bleef veilig. Hij raadde altijd aan om standvastig te zijn en zei dat goddelijke gemeenschappen gemaakt zijn om dergelijke beproevingen en tests te doorstaan. Zelfs onder deze omstandigheden bezocht hij moedig jamaats. Hij bezocht de huizen van mensen en soms werd hij tijdens zijn bezoek aan huizen van leden van de gemeenschap aangehouden en geslagen, maar hij klaagde nooit. Hij wordt overleefd door 4 zonen en 4 dochters. Deze dagen was hij in Australië, waar hij ook is overleden. Het volgende begrafenisgebed is van Zamir Ahmed Nadeem Sahib, die op 56-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij leed aan kanker. Het was door zijn overgrootvader van vaderskant, Rahim Bakhsh Sahib,
een metgezel van de beloofde Messias, wassalam, dat Ahmadiyyat in 1897 in zijn familie werd geïntroduceerd. Toen zijn overgrootvader van vaderskant hoorde dat de imam Mahdi was gearriveerd, ging hij vanuit zijn dorp Shikarpur Machian, dat in het district Gurdaspur lag, naar de Jalsa Qadian waar hij Ahmadiyyat aanvaarde. Hij had een van zijn familieleden, Meherdeen Sahib, ingelicht. En dus ging hij ook en aanvaarde Ahmadiyyat. Toen als gevolg van zijn prediking werd bijna het hele dorp Ahmadi. Na het voltooien van Jamia diende Zamir Sahib enige tijd in het veld onder Islah o Irshad Mukami en vervolgens werd hij benoemd tot Daftar Mansuba Bandi Comité, waarna hij diende onder Nazarat Islah o Irshad Markazia. Vanaf 2005 tot aan zijn overlijden diende hij als muawin Nazir Wasiyat Shoba Istiqbalia. Allah de Almachtige schonk hem een zoon en een dochter. Zijn zoon is ook een zendeling. Hij wist hoe hij connecties moest maken. Hij was ook een goede basketballer, wat hielp bij het maken van connecties. Hij gebruikte deze connecties dan ten voordele van de gemeenschap. Hij verrichtte regelmatig tahajjud en had een groot vertrouwen in Allah de Almachtige. Het was zijn gewoonte om bij moeilijkheden onmiddellijk het vrijwillige gebed te verrichten en een brief te schrijven aan de Khalifa. Bij de genade van Allah de Almachtige zouden zijn gebeden en vrijwillige gebeden aanvaard worden. Het volgende begrafenisgebed is van Isa Mwakiti Lima Sahib van Tanzania, die een paar dagen geleden is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij werd geboren in een christelijk gezin. Op 19-jarige leeftijd begon hij interesse te tonen in de religieuze dialoog, door de invloeden om hem heen. Daarna had hij de eer om de islam te aanvaarden. Enkele jaren later maakte hij kennis met de leer van de Ahmadiyya-gemeenschap. En na het verrichten van zijn onderzoek trad hij in 1992 toe tot de gemeenschap. Hij onderging een vrome verandering na het afleggen van de eed van trouw. Dit werd duidelijk gevoeld door zijn familie en nadat hij getuige was geweest van deze verandering, heeft ook zijn vrouw haar trouw gezworen. Na het afleggen van deze eed van trouw spande hij zich in om zijn religieuze kennis te vergroten. Hij liet geen kans onbenut om de boodschap van Islam Ahmadiyya te verkondigen, zelfs niet als hij aan het werk was. Hij stond altijd in de voorhoede van het geven van aalmoezen. Bij vele gelegenheden zou hij zeggen dat het geven op de weg van Allah zegeningen aantrekt in een persoon, zijn zaken en rijkdom. Hij had een bedrijf. Hij was een zeer vriendelijk, welgemanierd en nederig persoon. Hij toonde veel respect voor de toegewijden, de ambtsdragers en de werkers van de gemeenschap. Hij was een moesie en wordt overleefd door 2 vrouwen en 10 kinderen. De verantwoordelijke missionaris schrijft: hij werd benoemd tot regionaal president van Darussalam. Nederigheid en eenvoud waren altijd zichtbaar in hem, wat een plaats zou vinden in de harten van de mensen. Hij was een vroom man die stilletjes zijn diensten verleende. Vervolgens werd hij benoemd tot Naib Amir van Tanzania en diende deze hoedanigheid op zo'n voortreffelijke wijze. Hij had goede raad en hield altijd het respect en de eer van het systeem van de gemeenschap in gedachten. Hij spoorde Ahmadis altijd aan om in harmonie met elkaar te leven en vast te houden aan Khilafat. Hij hield ook rekening met de behoeften van de werkers van de gemeenschap. Hij streefde er altijd naar om waar mogelijk samen te werken en in feite nam hij zijn auto en reed de werkers morgens naar het kantoor terwijl hij op weg was naar zijn werk, zodat ze geen tijd zouden verliezen met de bus. Hij had een kamer in zijn huis als gebedsruimte waar gebeden verricht konden worden. Toen hij werd aangemoedigd om het eigendomsaandeel van Musi aan te geven, koos hij onmiddellijk zijn 2 meest waardevolle eigendommen uit die hij aan het eigendomsaandeel gaf.
De volgende begrafenis is van Sheikh Mubashir Ahmed Sahib, opzichter van de bouwafdeling in Qadian. Hij was de zoon van Sheikh Asrar Sahib van Kirang Batesha in India. Ook hij overleed de afgelopen dagen aan het coronavirus. Op 33-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was een Ahmadi van geboorte en stamt uit een familie die al heel lang Ahmadi is. Hij was een uiterst welgemanierde dienaar van de gemeenschap die regelmatig bad en altijd bereid was zijn diensten aan zijn geloof te bewijzen. Hij had een band met de moskee sinds zijn kindertijd. De laatste 8 jaar bleef hij zijn diensten verlenen aan de bouwafdeling van Qadian op een geweldige manier. Hij was zeer serieus in zijn werk en besteedde veel aandacht aan details. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, ouders en 2 broers en een zus. De volgende begrafenis is van Saif Ali Shahid Sahib die in Sydney is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de genade van Allah was hij een Musi. Van moederskant was hij de achterkleinzoon van Chaudhry Muhammad Ali Sahib, een metgezel van de beloofde Messias ﷺ, en de kleinzoon van Chaudhry Ghame Khan Sahib. Zijn broer is Haider Ali Zafar Sahib, een missionaris in Duitsland en tevens de Naib Amir tegenwoordig. Hij zegt in 1961 voltooide hij zijn matric en begon te werken in Hyderabad. Hij bleef toen de schoolkosten en andere uitgaven van mijn broer en mij betalen. En hij diende onze ouders op een zeer onbaatzuchtige manier. Hij was zeer sociaal, zachtmoedig en nederig. Hij had grote liefde en genegenheid voor kinderen en de jeugd. Hij bezat een band van uiterste liefde en gehoorzaamheid voor de gemeenschap en Khilafat. Hij leerde zijn kinderen altijd om ook liefde en gehoorzaamheid voor Khilafat te hebben. Hij toonde groot respect voor ambtsdragers en dulde nooit ook maar een kwaad woord tegen hen te horen. Hij was zeer regelmatig in het verrichten van zijn gebeden. Hij verrichtte zijn tahajjud op een zeer uitstekende manier. Toen hij in Pakistan was, had hij de eer om secretaris van Financiën en secretaris van Waqf Jadid te zijn. Daarna benoemde Hazrat Khalifatul Masih IV hem tot Sadr Jamaat van Mirpur Khas en hij bleef daar als Sadr totdat het een imarat werd. Na het martelaarschap van Dr. Abdul Manan Siddiqui Sahib had hij de eer om te dienen als de plaatselijke emir en emir van het district. Hij bleef emir van het district Mirpur Khas tot aan zijn vertrek naar Australië. Hij bekleedde ook verschillende functies binnen de hulporganisaties. Zo was hij lid van de Qaza Board in Australië, Naib Sadr Awal Ansarullah en sinds 2016 Rishta Nata secretaris van de gemeenschap daar. 2 van zijn zonen zijn tijdens zijn leven overleden, maar hij verdroeg de verliezen met grote verdraagzaamheid. Hij wordt overleefd door zijn vrouw en 4 zonen. De volgende begrafenis is van Masood Ahmed Hayat Sahib, zoon van Rashid Ahmed Hayat Sahib. Hij overleed op de leeftijd van 80 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahmediyat werd in zijn familie geïntroduceerd via zijn grootvader, van vaderskant Hazrat Babu Umar Hayat Sahib, zoon van Chaudhry Pir Bakhsh Sahib. In 1898 legde Hazrat Umar Hayat op 14-jarige leeftijd de eed van trouw af en trad toe tot Ahmediyat. Aanvankelijk werkte hij in het leger en verhuisde daarna naar Kenia. Masood Hayat Sahib reisde in 1967 naar het Verenigd Koninkrijk en bleef daar permanent nadat hij uit Kenia was verhuisd. Hij was zeer vroom van aard, vastte en bad regelmatig. En hij was een welgemanierd, vriendelijk, gastvrij en vriendelijk persoon.
Hij had de eer om de hajj te verrichten bij 2 gelegenheden. Hij had de eer om te rijden en te werken in de beveiliging tijdens de reizen van Hazrat Khalifatul Masih IV naar verschillende landen. Toen de Baitul Ahad moskee in Walthamstow in 1983 werd aangekocht, was de grootste donatie van hemzelf en zijn vrouw, overleden Tahira Hayat Sahiba. Allah de Almachtige had zijn bijzondere genade aan hem geschonken in zijn rijkdom en hij zou regelmatig een groot deel daarvan uitgeven op de weg van Allah. Toen de Red Bridge East London Jamaat werd verdeeld, had die Jamaat geen eigen moskee. Toen hij zich daarvan bewust werd, bestemde hij een deel van zijn huis voor de gemeenschap. En dit bleef 3 jaar lang het centrum van de Jamaat, waar verschillende activiteiten van de gemeenschap werden gehouden. Hij heeft 2 zonen en zijn tweede vrouw. Zijn eerste vrouw is overleden. Mogen Allah de Almachtige genade hebben met alle overledenen en hun nageslacht in staat stellen om gehecht te blijven aan Ahmadiyyat. Mogen hun gebeden voor hun toekomstige nageslacht en dat van hun voorvaderen worden aanvaard. Na het gebed zal ik hun begrafenisgebeden leiden. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.